De meiwerkers komen justerjoen in het Oranje Hotel bij elkaar. Rjocht zien over haar nieuwe werkjouwer, de Rabobank. Een soort willen ze net zeggen. Wat verwacht je, joh? Ik ga geen commentaar. Ik ben net rustig al. Ik mag niks zeggen. Dan beginnen de dwarren dicht. De vakbonden inventariseren de vragen en verhalen. Na Arin wil ik gewoon wat meer kwijt. Prima vergadering. Wil je er wat wiezen van worden? Je moet afwachten hoe de dingen gaan lopen. Maar ik heb de indruk dat de bonden in ieder geval de zaken goed in de gaten houden. En dat is belangrijk. Ja, er zijn zoveel antwoorden. Hè? Dus, dat is een beetje blote afwachting. Wat is jouw belangrijkste vraag op dit moment? Ja, hoe kan maar de werkgelegenheid vanzelf? De grote vraag in die, hoeveel baan kost het dit? Ik het vakbond weet het net. Wat wij natuurlijk melden is dat op dit stuit weinig bekend is. En dat is ik inderdaad tot de Rabobank op die manier natuurlijk gewoon nu onkundigen. Wij hebben natuurlijk, en dat weer doel proberen om steeds meer duidelijkheid te gaan. En dit jouwt een heel soort, in ieder geval een heel soort energie onder u in ieder geval om een soort vragen te stellen richting de Rabobank. Nou, hij was vakboen, CNV en FNV, ik hardnekkige geruchten jet oer de 600 arbeidsplakken die mogelijk verdienen. Dat is nogal wat. Ja, dat is zeker wat. En dat is wat wij te jaren krijgen. We hebben dat ik vregen aan Bert Verwerda. Dat is de man die namens de Rabobank gedetacheerd is bij de Frieslandbank en dat ik begeleiden maat. En die het zijn, er is absoluut niks van bekend. Op 9 maart zullen de vakbonden weer met de Frieslandbank praten.